De Centrale Bank van Suriname heeft het Openbaar Ministerie gevraagd onderzoek te doen naar mogelijke onrechtmatige handelingen van de gewezen governor Robert van Trict. Dat meldt de moederbank in een persbericht. Van Trict is in ongenade gevallen nadat was gebleken dat hij dubieuze contracten had gesloten met een Belgisch bedrijf. Hierbij is een bedrag van 2,5 miljoen euro vooruitbetaald. Ook heeft de bank een openstaande rekening van 1,3 miljoen euro bij dit Belgische bedrijf. Daarnaast heeft de ex-governor twee wagens gekocht die overgefactureerd zijn. En nadat deze zaken aan het licht waren gekomen, werd een intern onderzoek ingesteld. Op basis van de resultaten heeft de leiding van de moederbank besloten om Van Trict strafrechtelijk te laten vervolgen. De centrale bank staat voorlopig onder leiding van drie directeuren. Regeringscommissaris Vijay Kirpalani heeft inmiddels het personeel ingelicht over de nieuwe ontwikkelingen binnen de bank.